In diezelfde vierde klasse D voetbalde Rios Toes tegen Kwiek Venlo. Onze cameraman Cor Bruisten sprak met de trainer van Rios over de kansen. We hebben de afgelopen 4 weken toch het vertrouwen opgedaan. We hebben het resultaat geboekt. 4 weken niet meer verloren. En dat geeft vertrouwen. En dat vertrouwen is ook terug in het veld. En daar vult nog steeds alles met. Maar dat wil niet zeggen dat het geen moeilijk seizoen wordt. Daar blijf ik bij. Ik denk dat we alle zeilen moeten bijzetten om ook, wat ik vorige keer gezegd heb, einde van de rit boven die streep te blijven. En dan is ons doel geslaagd. En we hebben afgesproken dat we nog met 3 wedstrijden te gaan voor de winterstop, dat we in ieder geval proberen om 5 punten binnen te halen. En dan zijn we dik tevreden. In die eerste helft waren er wel enkele kansen. De grootste was voor Rios. Het stiftje is vrij, maar de keeper van de gasten kinder nog net aan de bal wordt van de lijn gehaald. Keeper Gino Jacobs van de gasten deed net genoeg om een doelpunt te voorkomen. Deze keeper was er een week eerder niet bij in de wedstrijd tegen Stevensweert en toen verloor Kwiek de eerste keer dit seizoen met 1-4. Tegen Rios ging het beter en in de tweede helft kwam de ploeg op voorsprong. De voorzet, Kump bij de tweede paal en de 0-1 wordt gescoord door Gilly Lieveld. Een vrije treffer en dan moet Rios dus weer opnieuw gaan beginnen. Vanaf de aftrap zien we dan de lange bal en de Kump aan de zijkant bij Kajoelers. Kajoelers met het shot, de keeper zit erbij en van de lijn gehaald en dan toch binnen. Spectaculaire moment in de wedstrijd en de gelijkmaker gescoord door Dylan Sliepen. En dan heeft de voorsprong dus helemaal niet lang geduurd. Precies te zien slechts 1 minuutje, toen loog de bal aan de overkant er alweer in. De spanning weer helemaal terug in de wedstrijd. En Kwiek, dat op een derde positie aanmerkelijk hoger staat, wil natuurlijk meer uit de wedstrijd gaan halen. En voorzien een vrije trap. Daar vermeldt zich dan Umut Ardahanli en daar schiet hem bloeihel binnen. Keeper Arjan Beunen de hoorde de bal wel nog voorbij komen. Maar stook geen hand meer uit om de bal tegen te haaien. En dus de gasten uit Venlo weer op voorsprong. Dit is geen overtreding en dus mag Rios de corner gaan nemen. Bal komt bij de tweede paal, de kopbal binnen. En dus weer de gelijkmaker. Het is opnieuw Dylan Sliepen met de score. En dan staat het 2-2. En zo gaat de wedstrijd gelijk op, in ieder geval qua scoren. Maar de gasten zijn technisch gaat beter. Sterk op de kleine ruimte, het shot, daar draait nog maar net over. En opnieuw de aanval van de ploeg uit Venlo. Die dus heel duidelijk op zoek gaan naar de winnende treffer. Het steekbelke, heel licht aangeraakt en de bal rolt heel langzaam over de doellijn. Maar hij zit wel degelijk erin. En de doelpuntenmaker is Umut Césaire. Hij scoort de 3-2. En het was net genoeg om keeper Arjen Beunen te verslaan. En is dat dan de winnende treffer geweest? Of komt er nog een aan? De voorzet. En dan op de paal. Shot van Essam Doudou gaat er niet in. En zo blijft het spannend terwijl de tijd langzaam verstriekt. De slotfase van de wedstrijd. De kopbal. De keeper lukt de bal los. En vanuit de tweede lijn binnen. Doelpunt door Nadim Gijssen. En dan is het dus weer gelijk. Rios voor de 3e keer teruggekomen in de wedstrijd. Voor de 3e keer lukt het ze om een voorsprong weg te werken. En 3 maal is scheepsrecht, zeggen ze wel eens, want ze zouden een puntje pakken. Rios tevreden met een puntje tegen de hoger geclasseerde ploeg uit Venlo. Ja, de merkt zo, het zijn buitenlandse jongens en die zijn eigenlijk altijd wel vrij technisch en vrij snel. En dat zie je bij deze ploeg ook, die zijn goed op elkaar ingespeeld. Die hebben jongens die creatief zijn, die dingen kunnen creëren, die snel aan de bal zijn, een actie kunnen maken. Ja, dat type spelers hebben we weer helaas te weinig. Maar goed, ik denk als ze met inzetspelers en felheid dat ze toch veel kunnen presteren binnen de competitie. En dat hebben we tot nu toe ook laten zien. Wat ik vandaag gezien heb ik zo de indruk dat het zich bij Rios duidelijk verbetert. Het spel, de inzet, de instelling. Of heeft het te maken met dat genoeg compleet zijn? Het heeft er denk ik ook wel mee te maken dat ze inderdaad compleet is. Maar ik moet wel zeggen dat het team echt zien groeien, dat het spel beter wordt. Het zie je de afgelopen weken, we creëren steeds meer. Gewoon het voetbal, het combinatiespel wordt beter. Dus ja, dat is alleen maar goed en dat geeft heel veel hoop voor de tweede helft van het seizoen.